Goeie en welkom in het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is Max Adema. Hij kan van de PVV in het Tweede Kamer komen. Max Adema van Drachten staat op het 24e plak op de lijst van de PVV. Daarmee liep de politieman komst te meisje op een zit in de Tweede Kamer. Al zak het zijn partij in de peilings wel wat. Adema zit zo'n 2000 in provinciale steden. Zijn fractie had in die jaren botteleien van afsplitsings. Max Adema is al die tijd de enigste constante factor bij de Frieske PVV. Max Adema, welkom in het Politbureau. Goeiedag. Heb je je baan al op zijn met de politie? Nee, nog net. Nee, doe dat ik net? Het zou samen kennen, dat hangt van na week al. Ja, maar als je dat doet, dan kan je eventueel naar het idee weer weer omkomen bij de politie. Dat heb ik begrepen, ja. Ja, goede regeling. Ja, dat is netjes te regelen. Ja, want het hing er een beetje om. Hè? Je ziet het, hield hij het boppen de 30 zitten in de peilings. De laatste van één vandaag, 24, Joost en 24e. Joost, waren er net echt op de hoop in? Jawel, ik ging er wel vanuit dat het goed gaat. Maar goed, peilingen, je weet het zelf wel, peilingen, blijven peilingen. En als peilingen 6 weken lang hetzelfde waren, zodat ik net meestal meer een hè. En peilingen moeten natuurlijk ook een beetje fluctueren en dat gebeurt dus nou ook. En ik verwacht dat we nog wel een mooie stap voorwaarts maken. Ja, want Wilders, het er verkeers om een aantal keer net in tv-debatten mooi te doen, dat koerst wordt daar wel sjen in die peilings. Het dat achteraan net zo'n goede set wist, dat je hem zo onzichtbaar bedoelt? Nou, ik weet het net. Volgens mij ben ik nog heel goed zichtbaar. Nou wel. Maar en ik de oude weekend is Wilders dus nergens geweest. Jawel, hij had zeker wel wat dingen die en hij had oude weekend nog in Volendam geweest. Ja, maar debatten op televisie hadden net echt een maardien. Het carré-debat van Aaron de Snij, het Rode Hoed-debat van de Snij ervoor. Het had de partij Skeer, denk je? Dat denk ik net. Wilders die komt zeker nog wel een aantal keren heel goed in beeld. En die zal nog wel heel veel dingen vertellen. Ja. Dus dat valt wel wat mee. In beeld komt er wel. Hè? Je had ook interviews bij aan de privé, de story. Ja. Dan liep het wat op een charme-offensief. Zonder dat er inhoudelijk in debat gaat met partijen. Nee, maar dat gaat nog wel gebeuren. Onkomende manje. En vandaag debat met Rutte. Bijvoorbeeld. Denk je dat dat dan ik voor te zien is? Ik denk het wel. Ik denk dat toch de peilingen ik weer verhoren. Ja, wat maakt het Wilders zo'n bijzondere speler eigenlijk in het politieke landschap in Nederland? Nou ja, Geert die vertelt natuurlijk werd het op stit en dat doe ik. Ik denk dat er een programmation ben in dit land die zich nogal wat zwaarder maakt over wat er al gebeurt. Of het gaat over items als veiligheid en immigratie. En dat zijn toch wel de hoofdthema's denk ik van de komende verkiezingen. Ja, en dus zei hij heel duidelijk werd het op stit. Hij maakt het duidelijk, CCO, dagelijke tijd. En dan neem ik het voorbeeld van Pechtold D66. Die wordt als een soortement van moslimman delzet, maar dat photoshoppen. Die moest toen ik beveiliging omvegen. Hij zet ik om tot verschil en toch reboelje. Ja, maar dat je in de politiek zit, dan moet je natuurlijk ook het verschil een beetje snel hebben. Want anders dan werkt het ook net. Maar op die manier? Dat is ieder vogeltje jongt zat het gebekt is. Maar wat vind je ervan? Ik doe het zelf op mijn eigen Max-manier. Ja, de toon van Wilders is net jouw toon. Inhoudelijk wel, alleen de manier waarop ik het zeg is misschien een beetje anders. Ja. Wat is de Max-manier, Ijs? Nou, je hebt me jarenlang in de steden fout gekend en ik ben in het debat soms heel scherp. En altijd op een wel respectvolle manier. Maar dat ik het ergens net mee eens ben, dat hij in het winddebat dat heel duidelijk jaren kent en zo ben er wel andere dingen. Ik wil, werd ik wel degelijk mijn zegje toch. Dus maar ik doe het op mijn eigen manier. Je hebt als PVV in Friesland toch wel aardig wat vrijheid daarin? Ja, wij kennen dat volledig vanuit uw eigen kennen we dat doen aan. Jazeker. Ja. Ja, maar dat is wel apart. Hè? De items dat de PVV op scoort, dat Wilders op scoort, binnen de moskeeën dicht, in de islam. Dan willen die van de Friese PVV eigenlijk nooit jaren. Nou, het speelt je natuurlijk in Friesland nog net zo bot. Maar vergis je net, de wet van de communicerende vaten die heel degelijk wat er in het westen gebeurt. Ik weet net wanneer je voor het lijst in de binnenstad van Den Haag of in Rotterdam bent staan. Dat zul je toch langzaamaan horen. Ik in Friesland komen of we net oppassen. Je zei kijkt al, zo'n 2011 zit je al in de steden. Ja. Wie moet een discussie nemen je maar wat ben jouw grootste wapenfeiten? Waar ben je het grutskop? Nou, ik ben er vooral heel grutsk op dat wij de PVV in Friesland delzet hebben. En dat wij er nog steeds binnen natuurlijk. En dat wij... is toch zonder slag of stoot begonnen? Nee, dat klopt. Maar de soort fractieleden die hebben de fractie verlitten. Meer voor zichzelf begonnen. Ja. En het komt toch echt toch Wilders, zo'n je dat je hem keert? Nou, dat weet ik net. Er binnen een aantal mensen voortgegaan. Maar het PVV-geloer is er nog steeds. En daar ben ik, als je me vraagt, waar ben je dan grutsk op? Nou, daar ben ik dus wel heel grutsk op. En de laatste tijd zag ik dat er een enorme aanwas komt.
Dat komt niet alleen van de verkiezingen, maar dat komt ook van de situatie in het land, denk ik. En wij zorgen gewoon dat heel veel mensen zich aanmelden en ook actief van worden willen. Je weten dat we graag in een haarvaten van de samenleving zitten willen. Dus een logische stap is ook dat we nog in de gemeente hierin komen willen. En wij zorgen dat er heel veel mensen binnen die zich daarvoor aanmelden. Dadelijk mogelijk dan van de Steerten naar de Tweede Kamer. Je bent hier een redelijk vrije rol wend als PVV. Dat zal aanzien in de Tweede Kamer heel oors worden. De ijzeren fractiediscipline die het Wilders zien fractie opleidt. Nou, ik weet niet dat het nou een ijzeren fractiediscipline is, maar er is natuurlijk een fractiediscipline. Dat is in elke partij zo. En ik moet maar even zien hoe zich dat ontwikkelt. Ja, hij bijvoorbeeld het teststemming kreeg je maar voor dit interview bij Wilders? Nee, ik ben er gewoon vrij om dat te doen. En ik vind dat ik dat als enige noordelijke kandidaat, Friesland, Grens en Drenthe, dat ik zeker doen moet. Ik moet zeker zichtbaar wezen in het noorden en mensen moeten meer kennen leren. Want was weet ik net op waar ze stemmen. Josijn Krekkelijk stemt nummer 24. Nou ja, dan is dat wel mooi dat de noordelijke burger en de Friese burger mee even shot. We hebben hier het verkiezingsprogramma, allereerst het concept, dat is in een AVJ-werken. Ja. Er is een soort om te doen geweest. Waar stiert Max Hadema voor dat hij in de Tweede Kamer komt? Is dat een Friese Kamerlid? Zullen je van Friesland opkomen? Als je Kamerlid bent, dan ben je natuurlijk Kamerlid voor alle Nederlanders. Voor iedereen die in Nederland of in het hele Koninkrijk is. En natuurlijk had ik wel een hart voor Friesland. En daar zal ik, als het zo uitkomt, zal ik daar zeker voor opkomen. Wat voor een dossier bijvoorbeeld? Nou, je weet wel de sloers in Oosterdijk, maar vooral de Wienmonen die spelen op dit moment toch nog wel een belangrijk pad. Neemt zin, hè? Wij binnen in ieder geval zien windenergie, omdat het een grote subsidie kost. Boeten het feit dat het natuurlijk het landschap ook nogal wat verstoort. Ja, als het er jou uitkomt dat de Wienmolenpark in de IJsselmaar net, dat PV het zezen net? Als wij het zezen krijgen, dan komt het Wienpark er net. Eigen risico met volslijn tot 0 afgebouwd worden. Ja. Als je maar pensioen gaat naar 64, toch stiet je nergens een financiële onderbouw. En Kev zei ik net op zijn AVJ-werken. Je wilde dat ik het Utrecht in je litten. Dan denk je van ja, ben Gouden Bergen beloven. Ja, dat is net zo. Wij kennen natuurlijk wel tot in detail allerhande dingen beloven. Eén ding beloven wij zeker en dat is dat we Nederland veromjouwen aan Nederland. Dat zit er boven als je het goed lezen kennen. En onderdien zit trouwens ook nog een verhaaltje over de financiële verantwoording. Als wij de dingen doen die in ons programma staan, dan denken wij wel degelijk dat we de yield verhalen. Dat staat erbij. Dit levert zo'n 1,2 miljard op, stiet er dan bij een punt. Maar dan stiet net bij hoe. En dat draait het toch om. Ja, maar je mij vraagt hoe, als je punten nemen willen en je willen weten hoe, dan hebben we daar zeker wel een antwoord op. Ooraspect, Trump in Amerika aan de macht kwam. Ja. Wilders het hem heel bot afficheerd met Trump. Notabene in Amerika toch redelijk chaotisch gaat. Het had ik zien weerslag negatief op Wilders? Ik geloof net dat dat negatieve weerslag op Wilders had. Nee, ik denk het net. Is Trump voor jou ook een voorbeeld? Ja, elke Amerikaanse president is van mij wel een voorbeeld. Trump is wel een hele... Trump is heel oorzaak is een hele bijzondere man. En Trump is een keer die toch wel de dingen doet die hij er beloofd had en die te zijn had. En dat kan ik wel in hem waarderen. Ja. Hij begint dadelijk met de dingen die te zijn. Maar wat er nooit gebeurt met de PVV, als je vol of net de grutste worden, toch die minder uitspraken van Wilders, wil je niet een partij mooi en mooi doen. Is dat net frustrerend voor jou? Ik moet dat nog zien. Wij wachten de verkiezingen. Wat denk je, joh? Wie zou eventueel een garing maken wezen kunnen? Nou, daar ken ik nog net een uitspraak over doen. Maar je mag het nog zien. Bedoel je dan de VVD? Nee, ik moet eerst even zien wat de uitslag wordt, want aan de hand van de uitslag kan je pas beginnen te Ja, maar stel je een burger de grutste, niet in wol, zat het nou lieket? Ik moet dat nog zien dat dat gebeurt, dat net in wol. Je weet zelf wel, de VVD, dat is de partij, die had dus wel van alles beloofd. En dat is heel veel er net van uitkwam. En wat hij nou al eens zei, Mark Rutte, bij Matta maar afwachten wat er na de verkiezingen gebeurt. Okay. Nou, laten wij intussen niet eens even zien hoe Gerco van Beek als cartoonist dit verhaal optekenen heeft. Hadema in de cartoon van Gerco van Beek. Hartstikke mooi. Dank u wel voor je komst naar het politbureau. En we Jerre en Sjogge, je komen dus snel bij bureau De Vries. Dat alle Friese kandidaat-Kamerleden van al van Ontingen maar elkaar in debat gaan. Ja, dat zal ik zeker bij wijzen. Ontzaf hier, deze politbureau. Bedankt voor het zien en graag op na je weekend.